woorden zet. Laat mij op torens waken, door gangen van verzuur, op benen staan van vreemden en zingen in dit uur. Ver liggen van drukpunten, fossieloos ons bestuurt en de woorden die we kwijt zijn, vinden op het in het plein. Deze storm is niet hard te ontwijken. Onze God is er een van tranen en armen en werelden. Vandaag zijn er woorden op muren geschreven en wolven uit wolven verdreven. Vandaag zijn er vogels die weigeren te vliegen en staat er een man voor je deur. Laten we kinderen maken, zegt hij. In het verder schrijft voor jongen en boeken rond een man van het vroeg. Is er een oorlog in hun hoofd, maar niet vandaag. Liefst morgen blijven wakker worden als we allemaal geen vragen meer stellen. Bij hoe het komt dat lakens niet meer veranderen in spiegels vliegen, of hoe veren kunnen verdraaien wat mooi is en jij. Er zijn er niet veel meer. Je vindt ze in kleine hoeken of stille gangen. Ze vertellen verhalen over haren en huizen en wie waar wat gevonden heeft. Je moet ze opvangen, ze hangen in de lucht en soms mis je ze als je niet kijkt. Er is een eindpunt hier, een zicht op grafsterken en vervlogen dromen. Ogen die niet de onze zijn. Deze storm is niet hard te ontwijken. Je hebt geen gevoel meer in je benen. Je wijst naar de plaats waar er een vogel lag en zegt, hier stond mij. En zij is een en al metaal en als de groep opkomt en de gitaar ontploft, gaat de wereld eraan. Doemt de baslijn in haar hoofd tot de alarmfase rood en evacueert. Betalen we morgen bitter! Er is geen zicht meer op genezing. De schoenen doen het hem. Als lange zwarte haar losgaat, opborrelt en uitbreekt. En lichaamsdelen onder metaal opwarmen, opgloeien.